Maybe it's time to let the old ways die. Fishing little thing, but that's going to be a salad. Maybe it's time to let the old ways die. Wij binnen 18 jaar begonnen met ons af. En 4 jaar gaan we de voedselcoöperatie erbij opgericht. Maybe it's time to let the old ways die. Nobody knows what ways. We zijn allebei bezorgd over ons eten. En ik vanuit meer een kokspositie. En bezorgd in de zin van, produceren we eigenlijk wel goed eten? Hebben we wel echt goed eten en is het ook wel goed voor de omgeving? Is het ook gezond? Nobody knows what ways for the dead. I'm glad I En daarnaast vind ik ook als smulpaap, om het maar zo te zeggen, dat het ook bij elkaar hoort. Dus echt goed eten is ook gewoon heel erg lekker. Dus het is ook een gastronomische tuin. Dus behalve dat het je voeden is het ook een belevenis. Het is ook plezier maken. Maybe it's time to let the old ways die. Oh, maybe it's time to let the old ways die. Je kennen en mooie er van alles van vinden, maar feit is wel dat boeren het op dit stuit net makkelijk hebben. Jarenlang opjagen troch de merk, de fabriek, de bank of de boorman dat het grutter, efficiënter en meer mat. En dan in korte tijd keert het sentiment om de oren contour. Dat viel als miskenning vanzelfs. En slimmer nog, stel als je als boer al mooi gaan willen in die nieuwe beweging van minder vee, minder intensief, minder grut, dan riest voortendadelijks de vraag, ja maar hoe dan? De duidelijkens die boeren vroeger voorrekenen waard onder de keukentafel, door het loonbouwskip, de mond van de bank en bedrijfsadviseurs, is er net meer. En krijgt dat heldere verhaal, daar zitten boeren nou maar smat op de wachtje. Maar waar moet die duidelijkens leveren je? De minister? De coöperatie? De LTO? Zie het maar. Er binnen ideeën en idealisten genoeg in de loonbouw. Daar markeert het net om. Mensen die de vernijing ongeveer volgen, soms bij de klippen op. Liek als Theo Mulder uit Kolmersweg. Als fouragehandelaar helpt er de boeren door siert en keusdom. Maar als er een keer aan de keukentafel zit, verkondigt er een oorevangelie. Dat de toekomst van de boer net beskoelen luidt in keustmust, maar in een goed boeien leven. Wie maakt de vruchtbare bodems bouwen? Dat is wat we doen kunnen. En dat kan. Of Michel en Brechtje van Us Hof in Subron de Born. Zij leeuwen grif in het principe van permacultuur en hebben een voedselcoöperatie en dorpstuin oprichten dat mensen om mooi bouwen en mooi eten kennen. Voedsel, dat is hartstikke wichtig. Nou, zorg je ervoor dat dat lokaal op een zoene manier, op een dwaarzame manier verbouwd wordt. Dan bouw je aan een stabiele samenleving. Maar die grutte, oerkoepelende visie, dat naaie licht op het volslooiende loonbouwsysteem, is dat er al? Nou, daar wordt het om werken. Troch Imke de Boer en Evelien de Olde van de Universiteit van Wageningen. Zij hebben, met hulp van tal collega's en een gruttal boeren en organisaties, een compleet idee ontwikkelen over hoe wij in ons loon ons eten verbouwen moeten doen. En ze denken dat ze daar elke nien in mooi krijgen kunnen. Boeren en burgers. Ik zou niet te ver in de kudde gaan lopen.
Er zijn heel veel mensen en ook boeren en andere actoren die aangeven van ik wil het best anders doen, maar hoe dan? Help mij. En ik denk dat we die groep ook moeten gaan stimuleren en helpen ook. Om hun bedrijf anders te inrichten, om een ander verdienmodel te creëren, om die stap te gaan maken. Want als we die groep daarachter kunnen stimuleren, dan krijg je op een gegeven moment een grote massa, zeg maar, om het hele traject te doen gaan rollen. Het is eigenlijk een radicale holistische verandering. Dus het hele voedselsysteem van boer tot verwerkers, tot producenten, consumenten. Nou, alle actoren in het voedselsysteem moeten eigenlijk hun steentje bijdragen om die verandering tot stand te brengen. En dat is ook precies de reden waarom we juist hebben nagedacht over het feit van dat moeten we samen gaan doen met mensen die eigenlijk die dingen al doen. Dus we hebben het samen gedaan met boeren, met organisaties die eigenlijk al stukjes van die visie uitvoeren om te laten zien van het kan. De kracht van de visie van Imke de Boer zit hem net zozeer in één revolutionair idee, maar in de geering tussen alles. Tussen boer en burger, tussen mees en bist, tussen milieu en merk. Maar ook in de vrijheid van de boer om binnen de stelde grenzen te dwalen wat een past en goed inkt. En die grenzen zullen per regio versteld worden moeten in de zogenaamde milieugebruiksruimte. Die het onjouwt hoeveel er in een bepaalde streek produceren worden kan, zonder dat er sprake is van roofbouw op de natuur. De draagkracht van de natuur bepaalt dus de boppengrees. De ondergrees wordt bepaald door wat ze het sociaal fundament nemen, van wat wij vinden dat mensen en bisten recht op hebben. Goede arbeidsomstandigheden voor de boer en de arbeider en goede leefomstandigheden voor bisten. Omstandigheden die dicht bij haar natuurlijk gedrag lezen. Dat koeien kunnen grazen, dat varkens kunnen vroeten, dat kippen kunnen scharrelen en op stok kunnen. Dat vinden wij van belang. En als dan die milieugebruiksruimte duidelijk is, maar ook dat sociale fundament, dan is er eigenlijk een eerlijke en veilige handelingsruimte voor boeren gecreëerd en andere ondernemers. En dan ben ik ervan overtuigd dat er voldoende creativiteit loskomt in de sector om daar ook naartoe te gaan bewegen. En de economie zou natuurlijk die kant op moeten sturen. En daarom is het ook belangrijk dat we nadenken van wat geven we waarde. Hè? Dus die milieugebruiksruimte, de behoud van dat natuurlijk kapitaal zou eigenlijk economisch gewaardeerd moeten worden. En het feit dat je moet betalen voor landbouwmethoden die respect hebben voor mens en dier, dat zou eigenlijk ook een uitgangspunt moeten zijn. Ja. Het is ongeveer 1,9 hectare in totaal, waarvan ongeveer een derde aan groenteteelt. Nou, nog minder eigenlijk. Alleen maar groente is niet genoeg. Het is juist die wisselwerking met 1- en 2-jarigen, oftewel de groentes, en die meerjarigen die allerlei insecten en allerlei dieren aantrekken en die voor die balans zorgen. Als je ook geen bestrijdingsmiddelen broeken worst, dan kun je net samen zeggen van we doen net. En wat doen wij dan? Wij proberen bioverskaat en een zoene boeien te creëren. Dus wij zwagen vooral heel goed voor de boeien. Uushof is een dorpstuin waarop dik 100 leden haar biologische groenten verbouwen en haast het hele jaar van eten kennen. De tuin werd zijn 8 jaar in opzet door Brechtje Hamelink en Michel Paulius. In die tijd, wie de tijd van de financiële crisis, nou hebben we coronacrisis, maar in die tijd wie die financiële crisis. En ik ben eigenlijk econoom van opleiding. Dus ik maak me gewoon heel erg zwaar. En ik dacht, nou ja, het is nou krek goed gaan. We zijn echt zo langs het randje. Maar het hier ik oorskinnen. En hoe komt het dan? Dus daar gingen we ze nooit dacht van ja, waar gaan we het hoe hebben ze dan warmte? Hebben ze een huis? Hebben ze klein?
Maar houden ze ook eten. En ik kwam erachter dat ik zelfs eigenlijk net zo volle wist van eten verbouwen. En dat vond ik eigenlijk wel een beetje een omissie in mijn opvoeding. Dus ik binnen een cursus hou ik die in. Permacultuur, dat wie krek nee. En daar hou ik uitvoeren. Dat ziet iemand oors die ik een tuin of een 2 hectare hier en een pleert en bern en zij zoenen een zelfsoogstuin beginnen. En ik dacht, ik hou ook een pleert en 2 hectare en bern en waar kan ik wel een zelfsoogstuin beginnen? Want als er echt een crisis komt, dan is het wel handig om zelfs wat eten te houden. Maar ja, het dwarp moet ik eten. Het zou nog best eens wel een stuk erger kunnen worden, de volgende crisis. En dan kun je maar beter gewoon voor meer mensen groentes kweken dan alleen voor jezelf. Want anders moet je met een buks bij de poort gaan staan. En daar is eigenlijk het idee om te zeggen, ja, nou, maar dan gaan we gewoon een gemeenschappelijke moestuin opzetten. Voor de straat, voor het dorp. In het voorstel van Imke de Boer verhoort de boer van iemand die het zo goedkoop en efficiënt mogelijk eten en molken leveren moet, naar iemand die het met kennis en passie op is longen post. Stewards van het longenskip worden ze hier al neemt. De boer werkt in harmonie met de natuur, zorgt voor een zoene boeien, biodiversiteit, groeidevogels, biemwalen, zorgt zo goed mogelijk voor zijn besten en wordt voor al die diensten betellen. Leg hem even neer. Het eten dat er verbouwd is vooral van mensen bedoeld. Nu gebruiken we eigenlijk 40% van ons akkerland. Dus dat land dat geschikt is voor het telen van plantaardige producten voor ons. Voor het produceren van diervoer. Zowel wereldwijd als ook in Nederland. En dat is eigenlijk niet effectief gebruik van de natuurlijke hulpbronnen, land, het regenwater wat hier opvalt, de bemesting die hier wordt gebruikt. Dat gebruik je eigenlijk effectiever wanneer je dat voedsel voor de mens gebruikt. Dus eigenlijk wil je dieren enkel producten voeren die wij als mens niet kunnen. En soms zeg ik erbij niet willen eten, maar dat laatste wil je eigenlijk ook liever niet. Dus niet kunnen eten. Dus bietenblad, gewasresten. Maar nou denk ik ook aan die hele grote hoeveelheid graslanden in Noord-Nederland, waarvan boeren zeggen, ja, ik wil misschien best wel iets anders verbouwen, maar dit land is alleen maar geschikt voor gras. Ja, wereldwijd is ongeveer 2/3 van het grasland nu niet goed geschikt voor het telen van plantaardige producten. Dus dat betekent dat als je ervoor kiest om dat grasland te gebruiken voor de voedselconsumptie, want je kunt het natuurlijk ook teruggeven aan de natuur of er bos op laten groeien, dan kun je dat grasland nu voornamelijk benutten via het gebruik van herkauwers. Dus runderen, schapen, geiten. Ja. En daarbij speelt natuurlijk ook wel een rol dat we door het ontwateren van weidegebieden ook natuurlijk andere uitdagingen hebben. Ja. Dus op specifieke plekken moeten we wel heel goed gaan kijken van willen we dat grasland behouden of kunnen we dat beter anders gaan doen. Ja. En dat geldt denk ik ook voor Friesland. En mocht je nou denken, ach, daar heb je wel zo'n professor mooi een ideetje. De visie van de boer en haar team is toch de Rockefeller Foundation in New York uitroepen tot winnaar van de Food Vision Prize. En daarmee mag je als enigste uit Europa treden tot een select gezelschap van topvisionairs op het gebied van voedselproductie. Het is zeg maar een erkenning voor het feit dat je met een systeemblik moet kijken naar dat voedselsysteem en dat dat nodig is voor een verandering van dat voedselsysteem. En ook al het wetenschappelijk onderzoek wat we daarin doen. Dus het is echt wel een erkenning van ons vakgebied, zou ik willen zeggen. En daarnaast ook een erkenning van de initiatieven die nu al bezig zijn. Dat allemaal kan bijdragen aan uiteindelijk het respecteren van de planeet en alle grote uitdagingen die er liggen. Dat juist die initiatieven daar ook een mooie bijdrage aan kunnen leveren. Nou ligt die visie hier. Jullie zijn met mensen aan het praten over de haalbaarheid daarvan of over de mogelijkheden daarvan. Maar wie pakt dit nou straks op? Wie moet hier werk van maken? Jullie kiezen bewust voor een benadering, ik noem het maar, van onderop? Ja, en daar geloof ik ook uiteindelijk in.
Ik denk niet dat er één persoon is die zo'n transitie kan gaan redigeren. Ik denk dat we met z'n allen duidelijk moeten hebben van wat een duurzaam en gezond voedselsysteem is. En iedereen daar zijn rol in kan pakken. En dat is ook wat we gaan proberen te doen. Dus we gaan een plan opstellen voor de komende 3 jaar... waarin we gaan beschrijven hoe verschillende actoren betrokken kunnen gaan worden in dit proces. Ik ben natuurlijk wetenschapper, dus mijn rol in het proces is toch om te kijken van weten we en waarom weten we dat, welke richting we op moeten gaan. Dus het onderbouwen, evidence-based, van die verandering. Dat is wat ik kan doen. Dit is Theo Mulder. Hij is fouragehandelaar, maar net Samarin. Het is een man met een boodschap. En die is... Boeren moeten oors met haar groen omgaan. Want dan kan de boer de dokter en de boerkerij de apotheek van de toekomst worden. En daar moeten we op daar. Als we het beste eten van ons krijgen, zo'n, met de vitamintjes en de mineralen en alles erin, dan zo'n we vitaler wezen, hebben we meer weerstand. Als de boer onze toekomstige dokter wordt, dan mag je zijn medicijn best wel wat kosten. Ja. De apotheek is vol duurder. Dat is zijn verhaal, zijn missie. In de landbouw wordt nog altijd een soort kunstmest broekt, zei er. En hij kent het witte. Het liek het mooi, de vrucht broest er groen uit, maar het is een ramp van de microbiologie in de boom. Het maakt het deel wat de groen van nature zoen houdt, zei de man die het woord verkeerd. Zo'n kunstmest is een soort, en dat kun je wel even proeven. Ik ga eens even een korreltje op de tong. Het is eigenlijk net te doen. Dus die lichaam zei al van, hé, dit was goed voor mij. Dus ja, soort van bacteriën, microbiologie, is net heel gunstig. Wat het verhaal nog cynischer maakt, is de skiernis ervan. Kunstmest wordt maken van nitraat en fosfaat. Krijgt als munitie. Het weer de oplossing voor een stukje in de wapenindustrie die naar een nieuw verdienmodel zocht. Net omdat de landbouw erom vregen, maar om de industrie weest jou aan te houden. Het werd vrede en het weer minder handel in bom. Want we hadden weer vrede. En elke industrie wil terug. Dus toen ben die munitiefabrieken, die bij meer de kunstmestkant uitgaan. Die zeggen dat ze hun product in de landbouw, dat een aanzetkanaal wordt. Maar dat hier wel een reden natuurlijk, want we hier honger gewoon. En toen zeggen ze, als we meer kunstmest erin gaan, dan krijgen we meer opbrengst. En dat werkt ook. Alleen het werkt net op de langere termijn. En we zien nou dat die groen, die rennen achteruit qua bodemvruchtbaarheid. Oh ja, dit is ook wel mooi. In 2015 toen hebben we de bodembeleefdagen gewoon in Kolmensweg. Om echt die bodem beleven te laten, zeg maar. Want een bodem op zich is net sexy. Mensen denken, wat wordt het dan gewoon? Maar ik zeg, het is het grootste laboratorium van de wereld. Het breekt en bouwt op. En dat is een heel klein skilltje. Ja, die microbiologie, als we die meer in de kracht zetten kennen, dan zie ik volle minder bemesting nodig wijzen. Dan rent het makkelijker. De zorgkosten rennen in ons land gigantisch uit de hand. Let op, een huishouding van 4 personen kost het de minskip op jaarbasis 24.000 euro aan zonnerzorg, het Mulder berekenen. Door de microbiologie in de boom in zijn kracht te zetten, krijgen we betere vruchten van het loon, zonder eten op het bord, zullen mensen fitter wezen en kunnen de ziektekosten omleeg, is in uitzoging. Dat is dus missie. Het eten wat we groeien laten, dat van hele beste kwaliteit is, zeg maar. Maar is het nou net zo? Het kan beter. Het kan beter. Mulder is net een man die in een veilige bubbel van gelijkgestemden zijn verhaal vertelt, maar de discussie met de boeren aangaat. Net altijd lieke makkelijk, vooral nou de spanning en toenemen op het boerenhiem. Op deze plaats vond er een periode gehoor van zijn boodschap.
Hier wordt nou koolstront, plantenresten en gas fermenteerd en over het loon bracht voor boeienverbetering. En broeken ze volle minder kunstmest. Want je kon zichtbaar merken in de staal dat iets verloren. De geur weer minder. Onze stront die stonkt net, maar die roept. En dan kan een plant absoluut niet roken, daar loopt helemaal niet in. Maar dat puur een stukje gevoel van, hey, als de plant net goed behandelen, had je les van. En natuurlijk ben je in het begin wel bang dat je zegt van, ja, misschien komt dat in mijn geld op een gegeven moment. Maar als je niks probeert, dan kom je nooit op een oorstap weer op vooruit te komen. Ik zie wat wij broeken in onze kunstmestgebeuren, hoeveel dat al minder is dan een generatie te bek, is gigantisch. En ik ben heus nog wel gewoon die in wij een hele protestdraaien. Nou ja, klaar, die bloeien er altijd. Maar wij zijn al een hele stap vooruitgang in ons hele björkje. En als wij steeds weer regels krijgen van we moeten dit en we maken dat net en we maken dit net, daar worden we op een gegeven moment flauw van. En als ik in de winkel zag wat producten kosten, ik vind het nog steeds dramatisch. Wij zijn aan het produceren van prijzen van 20 jaar lang. En de kosten gaan omhoog en we willen van alles. Maar het moet een keer weer bij ons komen. En wij in Nederland zijn in staat om voedsel te produceren. En er is net een land in de wereld die bij ons in de buurt komt op allerhande vlakken van dierwelzijn, qua milieueisen en nimm maar op. Wij kennen het. En laat u alsjeblieft op uw manier uw eigen land beheren. En net met regeltjes en gekkigheden, wij kennen dat. En dat kon u spaken en zien paken kon dat vroeger ik. En als de boeren aan bandlijn worden, dan verliezen we het hier in Nederland helemaal. Want dat alles verwildering gaat en volgens de burger natuur wordt, dan mag je mij vertellen hoe het eruit komt te zien. Want ik wil dat net mee, meidje. Er gaat de komende 10 jaar op dit vlak een hele grote verandering. En wat je er dan voor? Dat we vitaler eten verbouwen gaan met z'n allen. Zo, Nederlandse boeren die zijn ook griezelig gedreven. Ze werden gedreven om het meeste te produceren. Heb ik die? Allermachtigst hege producties. Maar diezelfde gedrevenheid, en ik merk dat nog bij jonge boeren, die komt erin, net in die heegste kilo, die kiloknallers, nee, om de beste kilo's te produceren. En die gedrevenheid die komt in de meesten. Net op kwantiteit, maar op kwaliteit. Precies, kwaliteit. Dat is wat het in de toekomst om draait. Oh, in het ei nog, ja? In het ei kom je gewoon nog tegen in Amsterdam af en toe. De Grey Lip Mullets. Als je kijkt als je alleen naar de supermarkt toe gaat, dan denk je, ja, ik zie bijna geen echte eten. Ik kan heel bijna niet. En dat geldt ook voor brood. Het is bijna allemaal toch industrieel brood. Zelfs bij de bakker op de hoek is dat heel vaak het geval, want die zijn erg afhankelijk van de meelfabrikanten, et cetera. En dat geldt natuurlijk een beetje voor onze zuivels af en toe. Ook allemaal vanuit grote kanalen. Terwijl we allemaal hier die koeien hebben lopen. Waarom verkopen we niet gewoon hier? En natuurlijk, ik begrijp dat de wereld ingewikkeld is. En dat we hebben een hele subsidiewereld. En nou ja, er is heel veel over te vertellen. Daar wordt ook heel veel over gesproken natuurlijk. En we begrijpen ook best dat we niet volgende week, volgend jaar, alles omgegooid hebben. Dat gaat echt niet werken. Maar het is wel een proces van waar gaan we naartoe? Zijn we niet een heel klein beetje ver gegaan met onze dierlijke eiwitten eten zelf, hè? Dus onze vleesconsumptie? Is het nodig om dat in dat kleine land van Nederland om zoveel beesten te houden? Dat is wel een klein beetje de vraag. En ik zeg absoluut niet dat we nu de helft van de koeien weg moeten. Dat gaan we helemaal niet. Ik ga het niet zeggen, ik vind het ook niet eens. Ik begrijp ook heel goed dat dat een economisch probleem is voor heel veel partijen. Maar tegelijkertijd, als je nadenkt over waar zouden we misschien naartoe willen of moeten, is het de vraag of het een houdbaar model is wat we hebben. Nou ja, in mijn ogen zijn koks de voedseldesigners. Zonder dat ik mezelf nou ongelooflijk ingewikkeld wil maken. Maar kunnen we nadenken, wat is het voedsel van morgen? En kunnen we daar recepten voor bedenken? Ietsjes minder vlees. Dat zou best goed zijn.
komt allemaal terug op de draagkracht van de planeet en op de bodem als uitgangspunt. En dat stellen we hier ook weer voorop. En daar moet je inderdaad heel goed naar gaan luisteren van wat kan hier. En dus het agro-ecologisch potentieel noemen we dat ook wel. En daar moet je heel goed naar luisteren en daarna gaan produceren. In samenspraak natuurlijk met wat ook de consument wil. En in samenspraak met de milieugebruiksruimte die we met elkaar afspreken. Het wordt consument valt en die wordt vaak tegenover de producent zetten. Maar in de holle van deze beide wetenschappers werkt het oors. Zij nemen de burgers dan ook prosumers, consumenten die het belutsen en zelfs mooi verantwoordelijk binnen voor de productie van haar eten. Ja, wat we aangeven is een aantal dingen. De stad zou eigenlijk groener weer moeten worden. En dat heeft een aantal redenen, maar een van de redenen richting voedsel is dat als je bijvoorbeeld moestuintjes hebt of je verbouwt wat kruiden op je balkon, dan ervaar je weer hoe het is om voedsel te telen. En bijvoorbeeld in het veenweidegebied wat tegen de steden aan ligt, zou je de mogelijkheid moeten bieden voor mensen om daar ook te recreëren in dat gebied. Zodat mensen weer zien, oh ja, daar komt onze melk vandaan. Dat je daar ook kaas kan kopen op een boerderijwinkel. Dat je weet waar het vandaan komt. En op die manier probeert om die verbinding ook weer te leggen. En het verhaal dan ook te kunnen vertellen. Misschien moet de burger meer getransformeerd worden dan de boer. Ja, absoluut. Dus dat begint wat ons betreft ook gewoon in het onderwijs. Dus waarom hebben we geen voedselles op school? Het meenemen van leerlingen naar plekken als deze om te zien van nou ja, hoe leven die dieren en wat vind ik zelf daarin ook belangrijk. Dus zodat je echt een bewuste keuze kan maken van welk product wil ik eten en in welk systeem is dat geproduceerd. Dus ja, zeker. Educatie. En ik denk ook dat het gewoon aantrekkelijker moet worden om de duurzame keuze te maken. Hebben jullie een termijn gesteld aan jullie visie? Wanneer wordt dit beeld werkelijkheid? Nou, de opdracht was om een visie te schrijven voor 2050. Dus dat is zeg maar over 30 jaar. Het zou natuurlijk geweldig zijn als het dan werkelijkheid was geworden. Dat weten we niet. Maar dat betekent wel dat de visie die we hebben geschreven nog wel even vooruit is. Maar dat was ook echt de opdracht van de Rockefeller Foundation. Dus het is ook redelijk radicaal. Maar we hebben ook even de tijd om daar te komen. Maar als wij hier in 2050 weer staan, zo met z'n drieën, wat zien we dan? Ja, dan zien we hopelijk dus dit soort teelten in Nederland. Dus boeren in samenwerking met de natuur of in harmonie met de natuur. En ook mensen die zich weer realiseren dat het hier vandaan komt en waardevol met voedsel omgaan. Dat is echt wel wat ik hoop in 2050. En wat je ook realistisch inschat? Ik geloof erin, want anders dan kan ik ook niet alle energie opbrengen om in deze transitie een rol te spelen. En natuurlijk denk ik ook wel eens van lukt het wel, maar ik denk dat als wij er met z'n allen niet in gaan geloven, dan lukt het sowieso niet. Dus, en die voorbeelden laten ook zien dat het kan en dat maakt dat ik ook denk dat het kan.